Salud Promé, un empuje para promoción de boa salud. Diz Promé por rueda de prensa. Positivismo tá algo que você nasce com ou algo que está desarrollar. Pois positivismo tem gente que está nasce naturalmente com nada positivo. Que mas tudo coisa não tá forte ponto de vista bom de cada situação não tá mira banda bom. Pero tem gente que não tá nasce com isso aqui. Pues está algo que por desarrollar. De vida vos podés desarrollar trucos, pues Dios nos hobby talento para nos por desarrollar nos mes. Pues é hobby importante que for de chiquito, vos começa que vos yonan hinca de não é positivismo. De que maneira vos por fazer isso aqui? Ora vos ter uma situação que, por exemplo, tá passa algo portar crise, algo drástico. Por batiwa que banda bom de situação. Dentro da situação tem banda bom. Pero se você dá focus ribe parte negativo, bota hanha coisa negativo, hasta den situação ang hopi positivo, bota por wak coisa negativo. Pa sombra de uma muralha branco, tem gente tabak net step color preto. Pensei tem gente nang kutasina e parte positivo não tá bem dilante. Boyo nang bomester ajuda nang fode chiquito wak manda positivo. Se é bem bisa mama tem hopi huiswerk, começa a explicar de como huiswerk é importante. Se é bisa mama mino por fazer algo, começa a mostrar o que sim é por. Pois é banda positivo, é brel que você usa para botar algo dor de ti. Qual brel você usando? O brel positivo ou o brel negativo? Assim eu vou pôr uma cuboio de diferente maneira contra ok, me está mirando que botar brel negativo, como nós por cambiar de uma maneira mais positiva. Pois é hobby importante da vida para botar treino bom mês, para botar positivo. Mira, é banda positivo de cada situação. Para botar treino bom mês está positivo, é hobby importante para cada dia você dar bem presente. Se nós viva de nosso passado, que da corda coisa negativa que passa nos, nunca nos não vai adiante. Precisa hobby importante para você dar bem presente. O que está passando agora aqui e o que vai passar no futuro. Então projetava mais positivo para o futuro. Que seja de dois, não olvida o sonho não. Fora de chiquito você ter sonho. Sempre você quer fazer algo ou virar algo. Sempre Deus está colocando, põe de nós propósito de vida. Corda arriba o propósito. Siga sonha. Não duvida o sonho não. Mas é momento que você duvida o sonho não, é momento que eigenlijk tudo coisa acaba. E você vai viver uma vida hope negativo e frustrada. Pois é que não manter o sonho não. Sempre é algo que você tem que manter. Algo hope importante também tá, que nós não temos que estar uit cada coisa, posponer tudo coisa. Nós temos hobby coisa que nós temos que fazer, hobby coisa que nós plan para fazer, mas nós temos que posponer não. Você pensa, agora sim vai começar uma dieta, mas você posponer. Você pensa, agora sim vai acabar tudo é trabalho não comete atrasar, mas você quer posponer não. Ora nós posponer algo, eigenlijk você cai em uma rotina negativa, porque todo dia você pensa de novo, mas não logrei. Não estava a pôr. Então, você criar ambiente negativo. Pensei, que é importante, que está coisa fora de mão. Planeia a coisa, atua a mesura, que está coisa de mão. Não posponer. Então, de laster tip, como que duna tá, para sempre que da manter o mês e banda positivo de toda situação. E se ma bisa promete também, cada situação tem banda negativo, tem banda positivo. A medalha tem duas bandas. O que a vida determina quem toma a banda positiva ou a banda negativa. Se está bom mesmo. Você se você escolhe. Como você mira algo, está bom mesmo por escolher. Bom mesmo por decidir como você mira algo. Se você mira negativo, vai escolher PCI. Mas se você vai de uma maneira positiva, também está dando escolha. Pois mi tip último tá sempre escolhe positivo. É maneira que você vai vida, vai determinar a maneira que você sente e atua em vida. Pese escolher para mirar em cada situação é parte bom.
PROME, un empuje para promoción de boa salud. Diz PROME por rueda de prensa. Para o planta, vamos verdura não, vou pôr a cidade inteira, pero se você não tem espaço, já acaba põe asfalto, beton, tegel de mucura. Vou planta também via sistema mais moderno que chama hydroponics. Hydroponics é o momento, em vez de matar os nutrientes não, fora de inteira, abo põe o nutriente não que tem água e assim mata também os nutrientes não. O nutriente não que você põe tem água, tá nutriente não sintético, pero você mesmo nutriente não que mata lo arranha se ela vai buscar não inteira. Para pôr a planta riba sistema hidropônico em diferentes sistemas. Agora, me estamos mostrando o sistema mais fácil que chama o sistema Kratky. Para botar sistema Kratky é mais fácil, vamos ter amber de 5 galões, que tapa, vamos ter net pot de 5 inch, vamos ter tiki clay pebbles e bomatica. E naturalmente vamos ter nutriente não. Vou começar a tirar buraco de 5 inch na tapa, caminha e net pot por passo precisa dentro e botar llena e net pots com hydroton of clay pebbles. Tem amber de 5 galões, botar bem mix e ora aí, 2 gramas de calcium nitrato, 6 gramas de magnesium sulfato of Epsom salt e 2 gramas de combinação de nutrientes. Tanto esse aí por tá diferente, pero é botar local, tá master blend. Esse não bota mescla, então o nutriente aí tá claro para que mata a toda comida que tá mester para crescer. Ora bota mescla e nutriente não, eu tenho sorte de mescla e calcium nitrato PROME. Então, ora esse está completamente oplost e ora aí bota bem a mescla e sobrana. Bota soro para o nível de água chega net, caminha e pode de mata supida a volta chega, esse está para a raiz começar a nutriente ora vou plantar. O sistema também depois, segundo a mata cresce, eta chupa água, eta evaporar a água, o nível de água está baixa, segundo que o nível de água está baixa, ele está oxígeno de espaço que o vado criar, segundo a mata está baixa. Assim aqui temos um sistema fácil, simples, para plantas inteiras, planta via de sistema de hydroponics. Llena de nutrientes, põe bomatica, lá que cresce e depois cosechar verdura fresco, biológico, sem nenhuma classe de químico, para botar melhor benefício para você. Vida tem sua cadência e seu ritmo. De sua costa bom e sua costa menos bom. Da nossa habilidade para escolher quem não está. Te hasta durante o momento de mais difícil, tá se tur é diferença. Essa aqui é tua invitação para cada viagem novo, não seguir dar stop. Vira uno com o ritmo e cadência e cana vai delante. Criando, reinventando, vivendo de a promessa de futuro brilhante. Salud PROME, un empuje para promoción de boa salud. Diz PROME por rueda de prensa. Bom menina, Hofi Cascorá. Amita Femi. Mita tra den Hofi, pero também den cucina. Aue, nós também tra toast com kale pesto. Kale, conhecemos puro col, da tipo de colo. Nós tra pesto com tradicionalmente, pesto tra de basil, pembon pita, parmesan cas, and olive oil. Nós assim, nos próprio pesto com kale, bacon nota, olive oil, and parmesan.
Pa e toast di awe, banda di e kale pesto, nos tabay usa zuurdesem brood. Zuurdesem ta un tipo di pan tra ku un starter anto un cierto whole grain flour kuta mas mio pa bostoma. Panwa ko nos ta trae. Stay back, working on steam. Sourdough. Pang que chama sourdough é um pão especial. Ele dá boa bom, veremos. Pero de caso aqui nós vamos ter toast de dia. First thing first, sendo no stofo trove. Agora nos pães quentes, nós descarta slice. É um pão que stijf. Em princípio, nós está quente o rato de nosso oven e há de vir tique mais crocante. Aqui não, nós temos cebola com zucchini, saltear, com tique smaak. Qual também deve ajudar nós um aqui para nós tornar nós tayo. Nós distribuímos também no forno e também no óleo quente. Nós também traz scrambled eggs. Nós tawara nós cascreve não dá sempre tudo nós com nós plantação não dá nós suevo tique heavy cream sal mix it up. That's it. Seta. Assim é scramble. Pero anche eu penso quando se scramble, bota gewoon roeren, lagi bira chiqui. Pero de nós no scramble assim que qual tá mais fácil para nós. Nós bota casi claro, nós panda claro água. Então nós kale pesto, nós traz aqui na mesa também. Opi dushi. Vai onde está aqui o nosso pão. Smear assim, né? Que eu vou smear jam, pinacas, manteca. E vamos pão, aqui não. Eu vou compreender de como nós está se scramble assim aqui. Sombra. Porque eu não estou assim aqui. É simples, não? Essa verdura nanti. Torne tique com verdura. Então já, faz tique mais bonita. Também nós temos de off também, cherry tomato. E isso aqui está nós. Nada mais, nada menos, cilantro. Aqui está nosso sourdough toast. Nós está preservar nos verdura para nós estar seguro que amanhã também tem. Porta para nós comer tur awe, pero se você traz pesto com ele, por comer amanhã, outro amanhã, então esse man depois. Vamos criar cultura de comer saudável.
Bom dia, tur presente. Danke por vossa presença. A mim Jeff Alberto e minha guia e conferência de prensa aqui, qual dura até 9:45. O programa está uma introdução cortico do ministro-presidente de Corsou, senhor Gilmar Pisas, e do secretário de Estado de Assuntos Internos e Relações de Reino, senhor Raymond Knops. Senhor Knops está a sua primeira visita de trabalho no governo atual. Seguidamente, me abre a sessão de pergunta para a prensa e lo será essa aqui, 9:45. Nós por papia, idioma de nós escojo, para sobre a tradução simultânea para o senhor Knops. Para o motivo aqui, nós também rele com earpiece vesti. Me passa a palavra imediatamente para o ministro-presidente de Corsou, senhor Gilmar Pisas. Danke, Jeffka. Público Corsou, felizmente. Membros de prensa, todos estão que seguimos via foto de comunicação também internacionalmente. Bom, Simão. Se está em verdade, nós chamamos a rede de prensa aqui, para nós poder intercambiar seguro com o público Corsou e também meios de comunicação, tudo o qual estava a tratar a visita de trabalho do Sr. Knops, que ele vai welcome met de delegatie. Estava uma visita, obviamente, nós visitamos seguro Banabou, de qual nós temos para mostrar ele qual que nós temos a boniteza de Banabou e também para ele conhecer certo área de seguro de pobreza enorme que vive de nós Corsou. Que vai ser me por visa no momento aqui. Senhor Pisas, ik geef het woord nu aan de staatssecretaris van Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties, de heer Raymond Knops. Dank u wel. Bon dia, bon Simon. Mooi om hier weer te zijn en ook heel mooi de afgelopen dagen om de leden van het kabinet Pisas te leren kennen. En ik ben natuurlijk al een heel aantal keer op Curaçao geweest. We zitten sowieso in een hele uitdagende periode en dit kabinet treedt aan onder moeilijke omstandigheden. Er liggen veel uitdagingen, er is veel te doen. En ik ben heel blij dat ik ook gisteren in het bijzonder, maar ook de dag ervoor, maar gisteren in het bijzonder, toen we naar Bandabouw gingen, zeg maar letterlijk in de voetsporen van premier Pisas ben getreden. De plekken waar hij is opgegroeid, waar hij gewoond heeft. En ook heel veel mensen ontmoet heb inmiddels die hem al kenden en mij inmiddels ook. Maar dat was een hele hartelijke ontvangst. Zeer veel dank daarvoor, omdat het altijd over mensen gaat. Wij dienen de bevolking, u die bevolking van Curaçao, ik die bevolking van Nederland. En het is mooi om te zien dat er eigenlijk heel weinig verschil is tussen het dorp waar ik vandaan kom en Bandabouw. De gemeenschapszin, mensen die elkaar begroeten, de hartelijkheid. En ik moet bekennen dat ik heel vaak in Willemstad ben geweest, dat ik ook met allerlei organisaties en mensen in het kabinet gesproken heb, maar dat ik daar nog nooit geweest was. Ik ben heel blij dat we die mogelijkheid hadden. We mochten ook nog even tegen elkaar in de arena staan. Ja, het is gelijk spel geworden, dus we hebben elkaar goed in evenwicht gehouden. Ja. De aanvallende kwaliteiten van de heer Pisas, afgezet tegen mijn verdedigende kwaliteiten, resulteerden in een gelijk spel. Maar dat was wel een mooie gelegenheid om elkaar, maar ook de andere leden van het kabinet en ook vanochtend weer te ontmoeten. Dus het programma was langer dan normaal. Dat bood de gelegenheid ook voor deze activiteiten. En uiteraard hebben wij, maar daar zullen we zo ook nader op ingaan, gesproken over de actuele situatie. Wat staat het nieuwe kabinet te doen? Je zult maar minister worden in deze tijd. De problemen zijn groot en je krijgt veel dossiers op tafel. En de vraag was dan ook, hoe kunnen we elkaar helpen? En ik ben heel blij met die goede gesprekken die we gehad hebben. Dank u, heer Knops. Me quer abrir a sessão de pergunta que diz palabração. Senhor Pisas e senhor Knops têm compromisso depois da conferência de prensa aqui e tapecei nós não temos mais tempo disponível depois de 9:45. Nós que para todo membro de prensa tenha oportunidade de fazer uma pergunta, pois eu remito pedir cooperação para ter essa aqui mais cortico possível. Nós estamos começando imediatamente com o senhor Lilo Sulvaran. Sim, minha pergunta, bom dia. Dank u voor de presentie. Minha pergunta bij de senhor Knops. Meneer Knops, bestaat al lang consensus over de noodzaak over samenwerking binnen de Koninkrijk, maar niet de wijze waarop. Hebben we nu overeenstemming met de KOGO? Is er nu een overeenstemming? Is er een consensus? We hebben vandaag en gisteren en eergisteren ook gesproken over de staat van de onderhandelingen. Dus hoe ver zijn we nu?
En er deed zich de bijzondere omstandigheid voor de afgelopen maanden dat in maart, toen hier de verkiezingen waren en ook in Nederland, dat er een demissionair kabinet ontstond. Wij zijn ook demissionair in Nederland en het kabinet Ruggenaat was tot de beëdiging van dit kabinet ook demissionair. En tegelijkertijd was er een inkomende regering. Dus ik heb vanaf het begin meteen na, laat ik zeggen, de verkiezingsuitslag de heer Pisas gebeld, gefeliciteerd en ook afspraken gemaakt om elkaar snel te treffen. Dat hebben we tot dan via video gedaan, ook met zijn coalitiepartner, PNP, en met de onderhandelingsdelegatie. En we zijn op dat moment met instemming van de zittende premier Ruggenaat toen nog die gesprekken opgestart. Formeel zijn die pas begonnen natuurlijk toen het kabinet Pisas aantrad, maar dat hebben we gedaan omdat er ontzettend veel voorbereidend werk de afgelopen periode is gedaan door beide regeringen. Maar niet de parlementen geïnformeerd waren tot in detail. Dus alle leden die van het kabinet Pisas die toetraden, ja, die werden geconfronteerd met een gigantische informatieachterstand. Dus wat we gedaan hebben is die gesprekken gevoerd. Die vinden nog steeds plaats en die vinden ook constructief plaats. Maar om uw vraag even, dat was de inleiding, om uw vraag concreet samengevat te beantwoorden. Er is op dit moment nog geen overeenstemming. Wat ik wel zie, en dat wil ik hier ook gezegd hebben, en dat vind ik een compliment voor deze regering, dat ze onmiddellijk na een aantreden de hoogste versnelling erin hebben gezet en ook in hoog tempo die dingen aan het doen zijn die in ieder geval zouden moeten leiden tot een akkoord. En ik ben daar positief over gestemd, maar we hebben dat nog niet op dit moment. Nós seguimos com a senhora Melissa Hayer. Minha pergunta está para o Primeiro-Ministro, Sr. Pisas. Sr. Pisas, riba é assunto de corro aqui mesmo, é a comissão que está atendendo, tratando para caber a informação. Tem outra isla na dentro, Aruba com St. Martin. Corsou está papiando com outra isla na Boston, riba mesmo linha, riba para o que está trata de câmbio, como se bine, riba de documento aqui, ele é aqui. Bom, então, assim, ayer eigenlijk de contato com o primeiro-ministro de Aruba e também contato com o primeiro-ministro de St. Martin. Intenção estava tratar para nós conversar mais lá, riba tópico aqui, mas lamentavelmente a senhora Cruz estava tendo uma reunião ainda, estava tendo mais ou menos isso, então vamos conversar com o St. Martin só. St. Martin tem seu ponto de vista, que rato, também se deve com o chefe cabeça, tinha só nós temos conversação também com o senhor Rutte, de qual esse também bem de lande hoje aqui e como se chama, não obstante que este é um representar Holanda porque sei, mas nós não vai inhoudelijk ainda, porque de quando nós vai inhoudelijk ainda, de nós receber documento apenas 2 semanas passadas, a situação de nosso país e los voor de meeting, 2 carteiras tem roupa problemática, mas comecei a atender, nós acabamos de formalizar 2 teams que também seguir atender com a negociação, que me corta a palavra mi no puede llegar a punto de atención segura para lo que se trata parte de Kosovo, nanti nan punto pues siempre prefiero no mencionar por parte de Kosovo, nos no llega na Kiko de punto exactamente que nos vai seguir negociar com ele para lo que se trata de corpo, mas nós foi por um instante visa com nós também renegociar isso aqui, então esse é o ponto que deve começar seguro de trajeto aqui para nós poder terminar primeiro com 13 de setembro. Senhor Khalil Guribaldi. Bom dia, goedemorgen. Mijn vraag is aan de meneer Knops. Meneer Knops, ik wilde toch even weten, hoe was het met het afgelopen kabinet? Hebben ze alles goed afgerond met u? Hoe is het contact afgelopen met de heer Ruggenaat en met u? Zeker, zoals ik zojuist al aangaf, op het moment dat de verkiezingsuitslag helder was en ook duidelijk was dat premier Ruggenaat niet zou terugkeren, heb ik ook met hem gesprekken gehad. Hoe kunnen we ervoor zorgen dat in die periode tot aan de beëdiging van het kabinet, dat we niet helemaal tot stilstand komen. Dus dat ofwel het demissionair kabinet het mandaat krijgt om de gesprekken verder met Nederland te voeren, dan wel dat ik toestemming krijg, want ik vond het wel zo netjes om ook met de inkomende premier gesprekken te voeren. Dat is prima gegaan, dus er ontstond een soort driehoeksverhouding waarbij ik formeel natuurlijk met de minister-president Ruggenaat toen nog gesprekken voerde, maar inhoudelijk ook al met de heer Pisas en zijn delegatie toen gesproken heb, kennis gemaakt heb, maar ook heb uitgelegd wat die trajecten behelzen. En ja, die overdracht is wat mij betreft goed verlopen. Ik moet zeggen, dat wil ik ook vanaf deze plek doen, dat ik ook Eugène Ruggenaat persoonlijk, ook zijn kabinet, wil danken voor de samenwerking de afgelopen jaren. Wij zijn 4 jaar toch een pad afgelopen waar we het misschien niet altijd met elkaar eens waren, maar wel bij mij altijd buiten kijf heeft gestaan dat de mensen die in het kabinet Ruggenaat zaten ook het beste voor hadden met Curaçao.
En ik reken er ook op, maar daar heb ik zojuist ook al iets over gezegd, dat ook de samenwerking met dit kabinet, er zijn natuurlijk andere mensen, andere politieke partijen, maar dat ook een goede samenwerking zal opleveren. Dus kort antwoord, ja. Senhor Oscar van Dam. Ja, bon dia. Staatssecretaris, u zegt er is nog geen overeenstemming, er wordt nog onderhandeld. Mijn vraag is, waar moet nog over onderhandeld worden? Waarom is er nog geen overeenstemming? Ligt dat bijvoorbeeld aan het verzoek vanuit Curaçao in eerste instantie, zoals wij hadden begrepen, dat er ook een bepaalde rol van het IMF moet zijn? En wat is het alternatief als er geen COO is? Curaçao heeft nu 168 miljoen gekregen, heeft meer geld nodig. Is er een alternatief? De Raad van State heeft naar aanleiding van het eerste concept van consensusrijkswet een advies uitgebracht. Ook de Raden van Advies hebben daarop gereageerd. En die reactie daarop van de 4 regeringen, die moet leiden tot een definitief voorstel van Rijkswet. Dat is het gesprek wat we nu voeren. En ik kan niet ontkennen dat door de verkiezingen en het feit dat er een tijdje in Curaçao een demissionair kabinet is geweest, dat er wat dingen ingehaald moeten worden in de tijd in zekere zin. En daarvan heb ik juist ook gezegd dat ik blij ben dat het kabinet Pisas ook heeft toegezegd van we gaan alles op alles zetten om. Ja, er zijn natuurlijk ongelooflijk veel overleggen, documenten geproduceerd de afgelopen maanden. Die ook door dit kabinet geïnternaliseerd moeten worden. Hè. Dus van wat is nu het probleem, wat zijn de posities. En wij zijn nog over een aantal punten in gesprek. We zijn ambtelijk sowieso goed in gesprek. Maar uiteindelijk is het aan de politici, dus de ministers van het hele kabinet Pisas, maar dat geldt net zozeer ook voor het Nederlandse kabinet, om dat politiek ook af te zekeren. Dat is ook een van de redenen waarom wij gevraagd hebben bij de toekenning van het eerste deel van die 6e tranche liquiditeitssteun, om een herbevestiging te krijgen van het kabinet en van de Staten. En dat is niet onlogisch, omdat na verkiezingen, alhoewel je als land natuurlijk gewoon te houden hebt aan afspraken die eerder gemaakt zijn, dat geldt zowel voor Curaçao als voor Nederland, is het toch goed om dat met elkaar te herbevestigen. En dat is ook een voorwaarde om dat eerste deel van die 6e tranche te krijgen. We hebben vanochtend daar nog even over gesproken en het kabinet Pisas zal zo snel als mogelijk een brief sturen waarin zij aangeven waarom zij denken dat het debat wat heeft plaatsgevonden in de Staten, waar die herbevestiging aan de orde is geweest, plus het feit dat het landsbesluit over de korting van de arbeidsvoorwaarden van politici, dat nu geregeld is, dat voldoende is om te voldoen aan die voorwaarden, zodat die eerste tranche beschikbaar wordt gesteld. Dat is acuut van belang om daarmee de overheidsfinanciën van Curaçao niet in gevaar te brengen. Ten aanzien van die gesprekken die nu nog gevoerd worden, liggen er op basis van die adviezen van de Raad van State een aantal compromisvoorstellen voor. Ik ga daar nu niet in detail op in, want dat zijn gesprekken die we met de landen voeren. Maar mijn inschatting is dat we daar tot overeenstemming zouden moeten kunnen komen als alle partijen daar ook een beweging in maken. En daarmee doen we recht ook aan de adviezen van de Raad van State van het Koninkrijk, die op een aantal punten kritisch waren op hetgeen wat er lag. Er is wel haast bij gemoeid, want op het moment dat je geen consensusrijkswet hebt en stel bijvoorbeeld dat je niet tot overeenstemming zou komen, dan voldoe je ook niet aan de voorwaarden voor liquiditeitssteun. Dus ik reken er gewoon op dat we fatsoenlijk regelen, zeg maar, dat hetgeen wat we nu gedaan hebben, en tot op heden hebben we 800 miljoen gulden zo om en nabij beschikbaar gesteld aan liquiditeitssteun aan Curaçao, dat ook juridisch zeg maar, en wettelijk is vastgelegd, ook door al die parlementen. Ik vind dat van belang, omdat het niet alleen een zaak is van regeringen die samen de problemen oplossen, maar ook de parlementen die dat ondersteunen. Dit zijn geen besluiten voor een paar dagen, dit zijn besluiten die voor de komende jaren effect zullen hebben. En daar moet ook politiek draagvlak voor zijn. Senhora Dulce Koopman. We hebben begrepen van de minister-president dat u gisteren kans heeft gekregen om een indruk te krijgen van de armoede op Bandenbal. Wat was uw persoonlijke indruk? Ja, ik heb dat gisteren gezien. De premier heeft me ook, wij zaten samen in de auto, dus hij heeft mij gewoon overal verteld, ook aan de hand van zijn eigen levensweg van daar zaten we op school, daar speelde dit, daar speelde dat. Dus je krijgt dan een heel concreet beeld daarbij. Dus, en ik heb ook mensen gesproken waarvan je aan de ene kant ziet, er liggen heel veel uitdagingen, maar ik zie ook een ongelooflijke veerkracht. Dus je ziet de armoede en tegelijkertijd ook de hoop, dat viel mij ook op, die gevestigd is op deze premier,
om ervoor te zorgen dat de armoede tot het verleden wordt. En ik voel me daar ook verantwoordelijk voor. Dus ik vind ook dat alles wat we doen, ook in het kader van die landspakketten en hervormingen, dat ertoe moet leiden dat we die armoede vaarwel kunnen zeggen. En ik was natuurlijk al eerder in het kader van de noodhulp en de voedselpakketten ben ik bij mensen thuis geweest. En ik moet zeggen, dat zijn die beelden die vergeet je gewoon niet meer. Dat maakt gewoon een hele diepe indruk. Mensen die 20, 30 jaar, 40 jaar misschien wel gewerkt hebben en dan nog steeds in diepe armoede zitten. En die altijd hard gewerkt hebben. Die gewoon voor hun geld gewerkt hebben en toch door tegenslag of door die economische crisis nu zonder inkomen zitten. En ik vind dat wij de plicht hebben als politici, en het maakt niet uit of je uit Willemstad komt of uit Den Haag, om alles te doen om ervoor te zorgen dat die mensen weer een perspectief krijgen. Nou, en dat is volgens mij onze gemeenschappelijke opgave die we hebben. Signor Rickhart. Ja, meneer Knops, u vertelde net over dat voetbalpartijtje gisteren. Ik was een beetje teleurgesteld dat u tegenover elkaar stond en niet in hetzelfde team zat. Is dat hoe op dit moment de verhoudingen zijn in het Koninkrijk? En denkt u dat de heer Pisas de komende jaren de bal omhoog kan houden? Ja, de laatste is sowieso een goede vraag. Dat heb ik hem niet zien doen, maar misschien dat we dat dadelijk kunnen zien. Ja, dat begrijp ik heel goed. Nee, het is zeker niet symbolisch. Maar ik vind het mooi, want we hadden het erover en ik stelde nog letterlijk de vraag voordat we het veld ingingen van zullen we samen in één team zitten of tegen elkaar? Heb ik hem gevraagd. En toen zei premier Pisas, laten we het tegen elkaar doen. En ik vind, als er één plek is waar je tegen elkaar mag staan, tegenover elkaar mag staan, is het met sport. Maar daarna geef je elkaar een hand. In dit geval was het een korte wedstrijd, want onze conditie is natuurlijk niet zodanig dat we een hele wedstrijd kunnen uitvoetballen. Maar dus dan geef je elkaar een hand. En ik zie het dus niet als symbolisch voor de verhoudingen, want we hebben meerdere keren de afgelopen dagen tegen elkaar gezegd dat we dat ook voelen, dat we dat samen moeten doen. Maar met voetbal mag je wel even competitie hebben. Het is jammer dat we niet gewonnen hebben, maar dat... En die bal omhoog houden? Ja, ik heb alleen een poging gezien tot een zeer briljante kapbeweging van de premier. Maar die doorzag ik toch, waardoor het uiteindelijk niet succesvol was. Maar er zat wel wat techniek achter, dat heb ik wel gezien. Dus ik neem aan dat hij ook wel een bal kan hoog houden. U verwacht dat hij dat ook als premier kan? Ja, daar heb ik alle vertrouwen in, ja. Senhor Darwin Borgschot. Mi pergunta está dirigida para o ministro Pisas. Agora que nós não temos acordo riba Coho, nós lo ganha é 75 milhões. Bom, essa aqui não está marana é de 6 tranches, então se me tem visado, no momento aqui para o aspecto de Coho, esse de lugar 13 de setembro, então net me acabei mencionar na pergunta de outro periodista, que me agora aqui nós está em um alívio é para nós cumprir com a necessidade tão segura que nosso país, que é a comunidade, está passando de companhia, tanto onde são trecas, etc. Também de pedir com o splits de candidato de forward máximo a noite, para o que trata de 6, depois de 7 também nesse aspecto, que ainda não se vai negociar para chegar a um acordo, ou não chegar a um acordo para o aspecto de Coho, que tem diferentes pontos ainda que está em discussão, que me pede, e lamentavelmente me vou pensar ainda, para a oportunidade de chegar que nós está dominar em termos de matéria que nós temos todos os documentos nele saco, tá basta, e também referir na tia agora aqui, então me quer que nós seguinte cambiar para o acto com a negociação na tia, que me pida para quando sabe a pergunta, está passar cerca o que para pida que nós cumprir com tudo e condicionam, olha, nós cumprir com tudo e condicionam para nós pôr a parte de essa estranha hoje. E pergunta um pouco mais a Leota se ESEN está disponível. Sim, ESEN está disponível, sim, correto. Okay. Nós estamos seguindo com o Richeron Valentin. Sim. Nee, maar over de helderheid. Want bij dat eerste deel van die 6 tranche is dus een van de voorwaarden dat de regering van Curaçao alles doet om in het kader van de gesprekken rondom de totstandkoming van de Coho, om dat ook binnen de tijd af te ronden. En dat heeft ook de minister-president vanochtend gezegd. Dus dat is wel een voorwaarde. En wij wachten dus op de brief van Curaçao. Maar ik ga ervan uit dat we dat snel ook kunnen afronden, zodat dat geld betaalbaar kan worden gesteld. En ook de Tweede Kamer in Nederland moet dan nog accorderen. En die kunnen deze week daar nog een besluit over nemen. Dus. Ik denk dat ook iedereen inderdaad wil weten wanneer dat plaatsvindt. Ja, dus zo snel als mogelijk dus. Ja. Juist. We gaan verder. Nós seguimos com o Richeron Valentin. Sim.
Na primeiro lugar, senhor Pisas, para bem governo. Heer Knops, welkom. Mijn vraag is, het gaat immers om de Curaçaose hervorming, niet van Nederland. Heel wat te doen geweest over de Congo-landspakket. Was zelf inzet tijdens de verkiezing. Uitslag is u bekend. En de nieuwe regering doet concessie om bevolking van Curaçao tegemoet te komen. Wat voor concessie doet u? Doet Nederland in deze? Want zonder concessies is dit akkoord politiek niet haalbaar. Ja. Nou, ik heb natuurlijk de verkiezingscampagne gevolgd en ook zeg maar de posities die de verschillende partijen daarover innamen. En laat ik er dit over zeggen. Kijk, het hele verhaal van het landspakket en de COHO is iets en was iets wat tussen regeringen op dat moment besproken werd. Uiteindelijk is dat allemaal uitgelegd en ook gepresenteerd door de Raad van State, althans openbaar gemaakt door de Raad van State. Dus iedereen kan dat gewoon helemaal lezen en is transparant. Maar normaal is het zo dat regeringen met elkaar tot overeenstemming komen, gaan dan naar de Raad van State. Daarvoor komt er een advies, dan komt er een nader rapport. Dus dan wordt er een nieuw voorstel gemaakt en dat gaat naar de parlementen. En dan zijn de parlementen aan zet. Dus er is een heel debat gevoerd over de COHO, terwijl niet bij iedereen even duidelijk was wat dat nu precies behelst. Dat is een beetje een manco van het proces, zou je kunnen zeggen. Wat ik zojuist al zei, op basis van die adviezen van de Raad van State van het Koninkrijk zijn we dus nu in gesprek. Kijk, die Raad van State is een heel belangrijk hoger college van staat die juist met hun kennis en kunde proberen goede wetgeving tot stand te brengen. Dus we hebben allemaal de plicht om daarnaar te luisteren. Niet om dat allemaal één op één door te voeren, maar wel om daar iets mee te doen en in de gesprekken in te brengen. Ook de raden van advies van de landen hebben vaak gelijkluidende adviezen gegeven. Dus wat we nu doen is die adviezen bij elkaar brengen. En dat leidt dus inderdaad tot, zoals u het dan noemt, concessies, compromissen. Iedereen gaat dan bewegen om te kijken, kun je ergens uitkomen waarbij die gedachte van, als je zoveel steun verleent, dan zal er ook een vorm van toezicht moeten zijn, natuurlijk nog steeds overeind staat. En tegelijkertijd de kritiek die er was vanuit de landen, maar ook vanuit de Raad van State, een plek geeft door teksten aan te passen, door andere voorstellen te doen. En dat zijn we dus nu aan het doen. En ik ben er zelf wel positief over en optimistisch over dat we met teksten kunnen komen die ook echt een verbetering zijn van hetgeen wat er lag. Nou, dat is ook precies het doel van dit proces. En daarna is het aan de parlementen om daar hun zegje over te doen. Wat wij dus wel van belang vonden was dat het nieuwe parlement van Curaçao ook politiek, zonder dat men zich nu tot op de letter committeert, want dat is een traject wat nog gaat komen, maar politiek wel die grondgedachte van steun in ruil voor voorwaarden en ons committeren dat er een aantal zaken moeten veranderen, dat wilden we wel in een uitspraak hebben vastgelegd. Nou, daar is een debat over geweest in de Staten en het verslag van dat debat en de appreciatie van het kabinet Pisas, die zullen wij snel ontvangen en dan zullen we op basis daarvan in ieder geval besluit nemen over hoe we verder kunnen met de betaalbaarstelling van die eerste tranche. En ga ik ervan uit dat we de komende weken, en dat hoop ik echt op korte termijn te kunnen doen, ook overeenstemming kunnen bereiken over die teksten van de consensus Rijkswet. Siguientemente, de señor Maurilio Nobrega. Bon dia, senhor Pisas, bon Simon. Goedemorgen aan u, bon Simon ook aan de heer Knops. Mijn vraag is ook aan de heer Knops. Hebben de gesprekken die u afgelopen weekend hebt gevoerd en ook de indrukken die u hebt opgedaan, hebben deze indrukken geleid tot nieuwe beleidsafwegingen, nieuwe indrukken waardoor er mogelijk sprake kan zijn van een andere wijze waarop voorwaarden zullen worden gesteld aan Curaçao? Ja, als ik deze vraag met nee zou beantwoorden, zou ik onrecht doen aan alle gesprekken. Want uiteraard, alle gesprekken leiden tot nieuwe inzichten. We hebben ook met elkaar van gedachten gewisseld van wat zijn nu de opgaven en hoe kunnen we elkaar erin versterken. Bijvoorbeeld op het gebied van belastingwetgeving hebben we zojuist nog. Dus dat zijn nog gesprekken die in zekere zin verhelderend zijn voor beide kanten. Want je kunt in een gesprek aan elkaar uitleggen wat je bedoelingen zijn. Sowieso hebben de afgelopen weken gesprekken op ambtelijk niveau plaatsgevonden van de verschillende delegaties, ook met andere landen overigens, om te komen tot iets van een concreet voorstel, wat ook in de Rijksministerraad besproken zou kunnen worden in september. Dus het antwoord is wel ja, dit leidt altijd tot nieuwe inzichten. En het is ook tot soepelere voorwaarden. Soepeler zou ik het niet willen noemen, maar het kan wel zijn dat die gesprekken ertoe leiden, omdat je inzicht geeft aan elkaars bedoelingen, dat je aanpassingen doet. Dat zou kunnen. Dat is niet concreet in deze dagen al gebeurd, even voor alle duidelijkheid. Want die delegaties gaan komende week verder spreken met elkaar. Die werken met een mandaat, zowel de Curaçaose delegatie als de Nederlandse delegatie. Maar uiteindelijk is het aan de politiek om dat te accorderen.
En ja, we zitten een beetje in die zin in tijdnood. We zitten dadelijk in de vakantieperiode. Dus we hebben elkaar afgesproken, laten we met respect voor het feit dat er een soort inhaalrace voor de regering van Curaçao begonnen is. Want zij moeten op een rijdende trein springen en dan vervolgens ook nog allerlei beslissingen nemen. Maar dat we dat zo goed mogelijk faciliteren, mensen bijpraten en dat uiteindelijk in het kabinet een afweging gemaakt kan worden welke positie men kiest. Dus ik heb gewoon een goed gevoel, ook op basis van de gesprekken die wij gevoerd hebben de afgelopen 3 dagen, dat het echt niet ontbreekt aan de noodzaak of het idee van er zou niets. Nee, dat het niet ontbreekt aan het idee dat er iets zou moeten gebeuren. Er moet iets gebeuren. Daar is iedereen van overtuigd. En we gaan dat traject samen in. Hè. Dus we gaan niet in detail nu uittekenen hoe de komende 2 jaar gaan lopen. Dat blijft onderwerp van gesprek. En het is aan het kabinet in eerste instantie kabinet Pisas, om met voorstellen te komen. En wij zullen ook in de nadere bepaling van de voorwaarden voor volgende tranches natuurlijk altijd kijken van wat is acceptabel, wat is haalbaar en wat draagt daadwerkelijk bij aan die hervormingen, aan dat op orde brengen van die overheidsfinanciën en daarmee ook zeg maar, het belang van de inwoners van Curaçao. Y el último periodista que está en turno es el señor Gilbert Sparen. Dank u. Bon dia, premier-minister Pisas. Goedemorgen, meneer Knops. Zo net had u over het statendebat. Zo net had u over het statendebat. Ja. U hebt in een brief voor minister-president Pisas geschreven waarin u benadrukt dat de afspraken moeten worden herbevestigd door de regering en door de staten. Heeft onze regering en onze staten de afspraken herbevestigd volgens u? Nou wil ik graag een antwoord ja of nee, zodat we tijd kunnen winnen. Ik hou er wel van. Nou, ik moet eerlijk zeggen, dat gaan wij natuurlijk finaal beoordelen als de brief er ligt. Waarbij ook de appreciatie op papier van het kabinet Pisas bij ons binnen is. Maar ik heb stellig de indruk, ook op basis van het statendebat en de moties daar zijn ingediend en de discussie die daar gevoerd is, dat ik de uitkomst daarvan mag beschouwen als een herbevestiging van de afspraken die eerder gemaakt zijn. En die afspraken hadden sowieso een juridische status, maar wat ik net al in antwoord op een collega van u aangaf, is dat het ook politiek goed is om dat met elkaar weer te herbevestigen. Om geen onduidelijkheid te laten bestaan over het feit dat afspraken uit eerdere tranches en voorwaarden, dat die onverkort door de regering zullen worden uitgewerkt en uitgevoerd. En dat geldt net zozeer voor de regering van Nederland, zeg ik er even bij. Wij zijn ook demissionair. Er komt misschien dadelijk een nieuw kabinet. En ook het Nederlands kabinet is gehouden aan de afspraken die eerder gemaakt zijn. Dus ze zijn niet herbevestigd? Nou, dat was mijn antwoord zo onduidelijk dat ik... Ja, maar ik heb niet nee ja, of formeel ja nog niet. Formeel nog okay. niet. Maar daar moeten we niet uit concluderen dat dat niet gaat gebeuren. Wij wachten nog op de brief. En die verwacht ik op zeer korte termijn. Maar mijn beeld tot nu toe is dus heel positief. Nós está finalizar donando dos caballeros een oportunidad para donar palabra na final. Ik wil u graag vragen om als eerste een afsluitend woord te spreken. Ja, dank u wel. Ik kijk terug op een heel goed bezoek aan Curaçao. In de wetenschap ook dat de contacten die wij nu verstevigd hebben, dat die de komende tijd heel hard nodig zullen zijn in alle gesprekken die we nog hebben om tot overeenstemming te komen. Het is een belangrijk moment in de geschiedenis denk van Curaçao dat ook dit nieuwe kabinet met al deze uitdagingen de komende periode natuurlijk echt wel een verantwoordelijkheid heeft om met al die partijen die we zeg maar, daarbij gaan betrekken. En dat is echt niet alleen de 2 regeringen, maar dat is ook bedrijfsleven, maatschappelijke organisaties, om ervoor te zorgen dat we echt stappen voorwaarts kunnen zetten. Persoonlijk nader ik het einde van mijn ambtstermijn in het Nederlandse kabinet, zoals het er zich laat aanzien. Je weet het nooit hoe lang die formatie duurt. Maar zou mijn boodschap ook zijn, en dat is denk ik ook wel de kern van afgelopen weekend, dat die koninkrijksrelaties, dat zijn echt relaties tussen mensen. Tussen mensen die bepaalde functies vervullen, die elkaar kunnen vertrouwen. Die elkaar ook in een goede relatie kunnen aanspreken als ze het niet met elkaar eens zijn. Maar die altijd tot doel hebben om eruit te komen en om niet tegenover elkaar te staan. Behalve op het voetbalveld dan. En dat, ik hoop dat we dat kunnen voortzetten. Ik heb er alle vertrouwen in. En
als ik dan een blik vooruit werp, dan kan ik nu wel zeggen dat ik dat ga missen als ik iets anders ga doen. Omdat als je eenmaal betrokken bent bij de relaties met de landen, je hebt heel veel mensen leren kennen. Hier in Curaçao ook. Gewoon een tal van mensen, als ik zo even de film terugdraai die ik de afgelopen 4 jaar gesproken heb. Dat zijn allemaal mensen met wie je een band hebt opgebouwd. En die ik allemaal het beste toewens, zeg ik bij deze. Ik kom nog wel terug hoor, maar misschien een andere hoedanigheid. Gewoon als inwoner van Nederland op bezoek in Curaçao. Maar die zou ik vooral willen zeggen, ga door met dit pad. Een pad wat uiteindelijk ertoe bijdraagt dat de kinderen en kleinkinderen van alle mensen hier het ook goed zullen hebben in de toekomst. En u kunt op ons rekenen. En ik kijk uit naar een verdere goede samenwerking. Dank u wel. Dank u, heer Knops. Y señor Pisas, ¿quiere dar una palabra de clausura? Ten eerste moet ik toch wel namens de bevolking van Curaçao en de regering van Curaçao meneer Knops bedanken voor het bezoek. Het was een zeer goede bezoek. We hebben elkaar leren kennen. Dat is eigenlijk belangrijk, want in eerste instantie had ik een heel ander beeld van hem. Maar nu dat we samen zaten in de auto en een gesprek hebben gevoerd, heb ik toch wel een idee van, hij is een aardige vent. Dus daarom wil ik hem toch wel bedanken daarvoor. Die doos, toen we zagen dat we também como membro de prensa, me agradecidos aan die kom. Você demonstrar toch dat doen a nós é espaço necessário para nós chegar de cliente. Você também é importante que durante a campanha nós estamos com experiência tá muito importante para a governação. Você está demonstrando que nós não temos nenhum luna sinta ainda praticamente e acaba nós temos que tomar decisão na top na bem-estar de Curaçao. É situação real. E acaba o ministro de Finanças a do nele está de atenção nossa situação. Tem um problema muito sério. Agora que eigenlijk nós depender de fundo de liquidez para nós manter gasto no governo e também só para a companhia e understand trekkers de finanças. Agora que nós muitas sempre são sinceros, mas muitas sempre nós amarramos fecha novo para o que se trata de 7 tranches. Então sei também tá negociação muito tough para nós sacar o melhor para o Curaçao. Então, depois de sacar a visa, se eventual tem acordo ou que chega ao parlamento, eu estou no parlamento de todo o país, para decidir que está aceitável, qual é o que bem se chef não. Que nós como governo também trata bastante possível para o povo de bom servir. Então, como vai bem, me visa Curaçao merece melhor. Que agradecido também seguro para acto de presença e seguro perguntas que é para nós assim como também se usa de nada para nós seguir encaminhar caminho para nós viajar num país pela do Caribe. Danke. Danke, senhor Pisas. Mi também está unimimés de palavra de agradecimento na tur membro de prensa. Danke para vossa presença, para vossa participação e também para vossa cooperação. Estava um prazer para mim por servir vosso. Feliz dia e bom semana.